En toen liep ik eigenlijk zonder al te grote verwachtingen naar de vogelmuur hier in de slikker van Flaké. Ik stak mijn hoofd door die kijkgaten en daar zat opeens een grote groep met dodaars. Dodaarsjes, de kleinste fuut van ons land en van Europa. Echt piep en piep klein, met een hele fluizige kont. Kwamen tot op een paar meter onder de wand en lieten zich filmen. De een zat zich te wassen. De ander dook weer naar visjes en ving er eentje. Best een groot visje. Je snapt niet dat zo'n klein vuutje zo'n groot visje naar binnen kan werken. En anderen die zaten tussen de waterplanten te jagen op garnaaltjes. Het is echt een geweldig gezicht om die dodaartjes bezig te zien, vind ik. Ik moet altijd wel een beetje stil blijven, want ze zijn ontzettend schuw. Komt er een meeuw of een reiger of een roofvogel overvliegen, dan zie je ze gelijk verschrikt onderduiken en schichtig reageren. En zo reageren ze ook, helaas, op mij. Geweldig gezicht, die dodaars hier in de slikker van Flaké. Zit echt in een kanaal wolk. Ja, die zit er ding tussen die rommel.